Mannen, luister even. Dat flik ik altijd, hè. En dan kijk ik naar de warming-up. En wat is het, een zootje. Die loopt eerder weg. Die gaat naar binnen. Als je zo je warming-up doet als dat je speelt, kan ik er niet eens selecteren. Ik vond het dramatisch. Moet je ook nooit meer flikken. We gaan met z'n allen erop. En je gaat met z'n allen eraf. Ik vertel het één keer, tweede keer, Bob. Dit is een zootje, heren. Als je zo denkt scherp te kunnen beginnen, ik denk dat een aantal het onderschatten. Ik kijk naar de kopjes, ik heb nog niks gezegd. Maar jullie onderschatten het. En denk eraan, als de mind niet goed zit, kan je niet ballen. Dus ik waarschuw je nu van tevoren, je vat het te licht op. Je denkt, ik ben er al. Dat denk je. Ik zie het aan de warming-up. Maar je bent er nog lang niet. Want team 2 speelt ook. En je moet het nu laten zien. Als hij een kutwedstrijd speelt als rechter spits, wop, meteen eraf. Komt niet, ik zie het veld aflopen. Jij zin je ook schaam me dood. Als een oude veteraan loop je eraf, man. Dit is niks voor mij. Die moet je nooit meer flikken, sap. Dat is heel helder. Moet je nooit meer doen. Ik wens je niet eens succes, want ik ben geschrokken. Ik ga er ook uit. Maar dit moet je nooit meer doen. Toch wens ik je succes, maar ik denk dat het niks wordt. Want als je dit laat zien, voordat je erop gaat, dan huilt mijn voetbalhart. Ja, daar loopt Ton Ooyers de deur uit. Ah, de mooiste is wel... Maar mag ga je hand inmiddels? Nog... Ja. Dus oppassen wat je nu zegt, nee, hè? Nee, dan huilt mijn voetbalhart. Dat waren zijn laatste woorden. Ja. Dat is toch mooi. En inmiddels is het 2018 en er zit Ton Ooyers achter de iPad. Ton, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Er is wel wat veranderd. Hij heeft een dikke kop. En ik had een dikke kop en ik heb een dunne kop. God, wat ben je zwaar geworden, vriend. Hey. Kunnen leren. Ja, TV maakt breed en zo, hè. Ligt aan de camera's hier, Ton. Allereerst, hoe is het met je? Nou, eerlijk antwoord. Ja, tuurlijk. Kut. Ja? Ja, ik overleef. That's it. Ja, leven doe ik niet meer. Oké. Okay. Daar moet ik heel eerlijk in zijn. Okay. Ik overleef. Je overleeft. In dat overlevingsproces, als we dan nu beelden terugkijken van die gouden tijd bij RTV Noord-Holland, hoe kijk jij daaraan terug? Ja, als ik dan kijk wat ik in de kleedkamer doe, dat haal je nu zo uit zijn context. En ja, ik moet je eerlijk zeggen, trainers die zo staan, vind ik altijd een beetje belachelijk. En ook wat ze zeggen in de kleedkamer, als ik nu er kijk, denk ik, Jezus, waar heb ik me druk om gemaakt, zeg. Stuur je die Antonio weg omdat hij een kutwarming up maakt? Had ik hem maar nooit weggestuurd. Had ik misschien toen nodig geworden. Ja. Hadden we misschien nog een keer een wedstrijd kunnen winnen. Maar Matthijs zei het net al, hè, in de, ja, zeg maar, op het hoogtepunt van het succes keken er zo'n 500.000 mensen naar jullie programma. We zijn al blij als er 500 mensen naar ons programma kijken. Maar wat was het? Volgens jou de gouden formule? Nou, de gouden formule was, zo'n programma was er nog niet. Wij waren een beetje uniek in onze soort en een beetje de voorlopers van Derksen en Gené. Die hebben goed naar ons gekeken altijd. En die hebben dat met een toch goede presentator die mij in een zetel zette. Dank. En ik kon inkoppen wat ik wilde. En hij regelde het wel voor me. En ik kon altijd heel makkelijk scoren bij hem. En ik zeg altijd wat ik denk. Ik was altijd redelijk goed geïnformeerd bij Ajax, AZ en zeker de amateurs. Ik zei wat ik ervan vond. En dat in die tijd was dat niet normaal. Dus het sloeg aan. Als je nou kijkt dat Ziggo nog geen... We hebben gewoon 10 keer meer kijkers als Ziggo. Met al die dure gasten aan tafel. Ik kostte geen reet, hoor. Ik kan me jouw ruzie met Henk ten Katen nog wel herinneren, Ton. Weet je dat, je ruzie met Henk ten Katen? Weet je dat nog? Wat was dat toen? Sorry? Je ruzie had met Henk ten Katen, die toen trainer van Ajax was. En jij had toen gezegd in de uitzending dat ten Katen geld had verdiend aan transfers van, meen ik, Gabri? Zo. Ja, dat klopt toch? Ja, dat weet ik niet. Jij riep dat. Is dat zo, Ton? Nou, luister naar ze heel goed, jongens. Ja, wij gaan ervoor zitten, hoor, Ton. Iedereen in de voetbalwereld heeft boter op zijn hoofd. Er doet niemand iets voor niks. Iedereen verdient aan elkaar. En geloof me nou, ook die trainers pakken hun procentjes mee. Is logisch, zullen ze altijd ontkennen. Zou ik ook doen. Maar het is een gegeven dat er heel veel trainers aan transfers verdienen. En zo wat? Wat is daar nou mis mee? Maar wat zei wat Henk is daarop? Er nou mis mee om te doen? Wat was Henk zijn reactie? Nou ja, dat weet ik niet zo goed meer. Maar ik denk dat hij niet kon waarderen. Maar goed, ach, Henk is een prima kerel. En
Fantastische trainer, geen probleem. Henk was heel boos. Dat soort dingen zei ik in die tijd. Maar als we nou terugkijken op die fantastische periode, Tom. Wat is, als jij nu terugdenkt, het allermooiste geweest met Matthijs samen? Dat was wel die strieker op het blauw-wit toernooi. We speelden toen met FC en H. En er kwam er toen een strieker het veld op. Nou, dat was fantastisch. Voor jou? Nou, ja, voor mij. Ja, kwam die strieker het veld op. Maar die beelden zijn er staan online. Er stond die jongen die had... Ja, die strieker die vond ik... Ook een hoogtepunt. We hadden toen een campagne om het neer te zetten. En de slogan was: niets mooiers dan scoren met Ton Ooyers. Nou, daar hebben we t-shirts van, alles mega spandoeken. En ik weet nog wel dat een van de weinige keren dat ik Ton emotioneel heb gezien. Toen we dat spandoek uit gingen rollen. Dat overviel hem. Het was zo groot. En tijdens het toernooi, volgens mij speelden we tegen AZ Ton. En toen kwam er vlak voor die wedstrijd komt er een striker op met zijn afbeelding. En niets is mooier dan scoren met Ton Ooyers op zijn buik geschilderd. En op dat kunstgras van blauw-wit maakte hij een buikschijf. En de jongen lag helemaal open. Nee. Ja, fantastisch. En uiteindelijk met zijn blote snikkel ging hij tegen Ton Ooyers aan rijden. Om even succes te wensen, ja. Okay. Het brak wel een beetje het ijs. De spanning was er daardoor wel af voor die wedstrijd. Dat was wel mooi. Maar ja, vond ik ook. Ik had misschien wel een journalistiek hoogtepunt verwacht uit deze periode. Maar Ton, dat was voor jou het hoogtepunt, een strieker? Ja, vond ik een hele... We hebben wel meer leuke puntjes gehad ook. Matthijs had het al aangehaald in de voorbespreking. De lezingen, die vond ik hartstikke leuk. Het werken met het team om die jongens bij elkaar samen te stellen. Ja, het was gewoon een van de leukste projecten die ik in mijn lange trainerscarrière heb gedaan. Oké. Okay. Was geweldig. Ja. En journalistiek, ach, dat stelde niet veel voor. Ik zei wat ik dacht. En de kerstboom. In het deuk. En de kerstboom. Kerstboom was wel een legendarisch verhaal, ja. Want even, Matthijs, voor de mensen die... Ik op een gegeven moment tijdens een lunch, ik dacht, we moeten nog een soort van leuk uitsmijdertje van het programma hebben. En toen kwam de uitdrukking, welke trainer haalt de kerst niet? Laten we dat gewoon eens letterlijk gaan doen. Nou, ik kan niet tekenen, maar ik ben naar zo'n houtzagerij gegaan. Heb een simpel paar streepjes gezet. En met magneetverf eroverheen, magneetjes, dat waren kerstballen. En dan zaten de trainers uit de hoofdklasse en uit het betaald voetbal uit Noord-Holland. Dus ook Van Gaal en Simon Kistenmaker, die zaten daarin. Nou, stond je hoog, de piek, dan was het goed. En hoe meer je zakt en uiteindelijk... was je de kluit en dan viel je eraf. En Ton kon dan elke week aan het eind van de uitzending 2 minuten even schuiven. En het leuke was dat ook een co-Adriaans gewoon in interviews ook zei... als ze niet goed hadden gespeeld... nou, Ton zal me wel weer een takje laten zakken. Dus het ging een hele... Dat hebben we een paar jaar gedaan. Nooit iemand ontslagen voor de kerst. Wel eentje vlak daarna trouwens. John Kila bij AFC, ja, weet ik nog, ja. Bewust, ja. Bewust dat hij Weet ik niet. De kerst had. Ton, tot slot. Je had altijd een ongezouten mening over de voetballerij, over de Eredivisie. Vandaag natuurlijk het nieuws. Frenkie de Jong voor 75 miljoen naar Paris Saint-Germain. 2 vragen. Hoeveel verdient Erik ten Hag eraan? En 2, is het een goede keuze voor hem? Nou, Erik ten Hag verdient 0,0. Oh, oké. Okay. Ik dacht dat je net 0,0 zei dat trainers je aan verdienden. Ja, maar dit is totaal buiten de dag omgegaan. Oké. Nee, dit is totaal... Nee, die heeft er niks mee te maken. Gaat zich schei uit alsjeblieft. En Paris Saint-Germain, prachtclub. Prima keuze van Frenkie. Ja? Ja, geweldig. Ja, top. Nou, heel goed. Ton, ik wil je sowieso danken voordat je een uitzending wilt. Maar ik heb jou eigenlijk nog nooit gesproken. Maar ik wil je vooral heel erg bedanken voor alle fantastische momenten. En zoals Matthijs net zei... ik denk dat er... wel genoeg fragmenten nog op het internet staan, toch? Nou ja, dat was nog niet zo heel veel. We hebben net ook wel even moeten zoeken. Maar ik heb thuis nog wel heel veel. Oké. In ieder geval, Ton, in ieder geval, dankjewel voor je tijd. Graag gedaan. En nog een hele fijne middag. Ja, en ik hoop Matthijs heel gauw in levende lijven te zien. Ik kom bij je langs, beloof het. Het wordt weer tijd. Ton, groeten. Mannen, bedankt. Hoi. Ja, ja. Hoi. Hoi.